Sinds ik weet het. Heren, goede avond. Hey, Juan. Waar hebben wij het vorige week over gehad? Dan moet je zoeken, dan moet je gewoon het helpen. Smeltpunt, waarvan? Van ijzer. Van ijzer. En wat weet je van het smeltpunt van ijzer? Oh, ja. Dat is een stap. Dat is ook een. Ja, oh, wat is het smeltpunt? Dat er verschillende fasen. Verschillende fasen in 500 graden. En als het één keer vast geworden is en ik ga verder afkoelen, heb ik wederom een fase overgang terwijl het vast blijft. Dus het is vast. Ja, gamma en een alfa. En het gamma ijzer werd ook wel genoemd hoe? Austeniet. Austeniet. En alfa ijzer werd wel genoemd? Permiet. Ferriet. Ferriet, ja. Alpenaal cyclopedie. En heb je ook nog sigma? Je hebt sigma. Maar niet met ijzer. Staal. Stalen. Delta bedoel. Delta ijzer. Hey, welke was nou sterker? Alfa of gamma ijzer? Nee. Gamma. Ja. Heel goed is dat als niet meer jij. Het was ook heen schuiven van de lage atomen, hè, ging het over. Gamma. Weet je nog wel? Zal ik nog even nog water proberen te toveren? En wat is het toch? Dit was alfa of gamma ijzer? Alfa. Gamma. Nee. Rem, dit is opgevissen. Ruimtelijk. En die andere? Dat was deze. Hexagonaal. Nee, dat is niet anders. Maar kijk, deze heeft in de zijkanten een atoompje zitten. Hier in de zijkant, hier in de zijkant, allemaal aan de andere zijkant. En dat betekent dat hij middenin leeg is. En dit opgebouwd is uit 5, 4, 5. Het is allemaal laagjes. En die kunnen dus relatief makkelijk over elkaar heen glijden. Terwijl als ik wil gaan laten glijden hier, dan denk ik dat je meer ruimte tussen de dingen hebt, dus de atomen, klopt ook wel. Alleen ga ik laagjes laten glijden, zit het verrotte atomen het midden in de weg. Straks hoor je dat woestvrijstaal bij kamertemperatuur, toen de winkel ging, deze structuur heeft. Om die reden is dus woestvrijstaal eenvoudiger te vervormen dan koolstofstaal. Is koolstof dus sterker dan woestvrijstaal? Ja? Maar dan, alfa was op de eerste fase ondergang, waarbij... Hangt er vanaf waar je vandaan komt. Als je vanaf het smeltpunt komt, niet. Dan is het de laatste. Wat hadden we verzonnen? Deze, hè? Ja. Kijk, 1539, dat is het eerste smeltpunt. Bij 1400 gaat hij over van delta naar gamma. En bij 900 slaat hij om. Van gamma naar alfa. En kouwe maakt net, dan ga je tot min 273, blijft allemaal alfa. Maar dan pas bij alfa, dan is je bewerkbaarder. Dan is het makkelijker om een beetje... Ja, dit is alfa. Gamma. Ja. Maar dan je kan hem wel verwerken, alleen je moet veel meer energie. Ja, en stoppen om te verwerken. Dan is alfa toch sterker, qua structuur ook gamma. Ja. Is dat? Dan gamma. Ja. Is jij net dat gamma sterker is? Nee, ja. Dan is dat niet goed. Nee, dit is sterker. Ja, dus want koolstofstaal is sterker dan woestvrijstaal. Ja, maar dat is ook koolstofstaal. Het is met de koolstofwijzers, dan is de garen, het smeltpunt van de garen. Dat is het verschil. Want dan gaan we meteen zien dat het koolstof draagt ertoe bij dat het wel sterker wordt. Ook dat het sterker wordt. Maar ik kan koolstofstaal boven de 900 graden heeft weer deze vorm. Ja. En het koolstofstaal boven de 900 graden is het makkelijker te vervormen. Onder de 900 graden. Dus als ik aan het smid ben en ik ga aan de hoefijzer spelen, dan heb ik om twee redenen ga ik naar een hogere temperatuur toe. Ten eerste, hoge temperatuur is altijd prettiger dan beweegt de atomen snel. Ja. En ten tweede, bij ijzer, waar koolstof in zit, gaat hij van de een over in de ander. Oh, dat was het graag. Nou, waarom nou opeens met koolstof hebben we vorige week dit diagram horen bij puur ijzer? Dit is puur ijzer, maar het wat ik je vorige keer heb laten zien, gaat er even snel doorheen. Waar die verstopt. Hebben we het hier al over gehad? Nee. Nee? Vorige week gesproken. Ah, oké, dan gaan we niet aan. Maar dit plaatje wat je hier ziet, daar komen we zo meteen op. Dit is een plaatje waarop staat de hoeveelheid de temperatuur
tegen het gehalte koolstof in zuiver ijzer. En als ik dus hier op deze as 0 aflees, heb ik zuiver ijzer te pakken. Maar daar komen we nog op. We gaan eerst even terug waar we gebleven waren. Ja, zeg maar. Waar ik hier gebleven, dacht ik wel. Ja. Er was iemand die voordat we begonnen zei van, hoe is het ook alweer? Was het Karel dat? Die van tevoren vroeg, hoe zit het dan met die volumeverhoging? Maar dat was vorig jaar afgelopen. Ja, maar dat was dat wat jij deed, het vroeg. Ja. Ik moet niks serieus doen hoor, dat is. Ik ga niet zo goed zeker. Karel. Dan schuiven we op gang, jongen. Wat zou je doen? Matthijs, nog even voor? Ja, graag. Koolstof ijzer is harder als roestvrijstaal. Je bedoelt het wel goed, maar dat komt wat moeilijk in je mond uit. Ja? Je zei namelijk koolstof ijzer. Koolstofstaal. Koolstofstaal. Ja. IJzer is een element, het hoort thuis in dat rijtje van het periodiek systeem. Koolstof ook. En een klein beetje koolstof bij dat ijzer maakt het veel sterker. En ijzer met een klein beetje koolstof noemen we koolstofstaal. IJzer, maar koolstof noemen we koolstofstaal. Maar de verspaanbaarheid van roestvrijstaal is toch lastiger als koolstof? En waarom? Het is wat taaier. Je draait er wat grotere draden van. En je hebt bij een spaan heb je het liefst dat hij lekkere mooie spanen maakt. Ja. Dus qua verspanen is het eigenlijk andersom. Dat is makkelijker verspanen, koolstofstaal, maar qua taaiheid is het eigenlijk. Ja, maar koolstofstaal is niet makkelijk onder één hoofdje te vangen. Daar komen we uiteraard nog op. Zo meteen gaan we uitgebreid op in. Maar gehalte koolstof is echt bepaald. Als je 0,3% koolstof hebt, dat verspaant goed als een hek. Ja. Als de brand zich helemaal geeft. Maar maak je er 1,3% van, dan moet je een hele harde boor hebben om erin te komen. Terwijl het maar 1% meer is. Dus dat dan eigenlijk voor. Ja? We gaan even verder op het koolstofstaal, oftewel de combinatie van ijzeratomen waar koolstof tussen zit. Staal is gelijk aan ijzer en een heel klein beetje koolstof. En ik verklap vast. Een beetje koolstof is prettig, want dat maakt het veel sterker en steviger en prettiger en Superman. Ga je er boven de 0,8% koolstof zitten, 0,77%, dan begint het al een klein beetje vervelend te worden, want dan wordt het op een gegeven ogenblik te hard en te stevig en te lastig te verwerken. Ik zeg ook wel, koolstof is in het begin vriend. Maar heb je er te veel van, moet je vijand. Nou, vanaf welke doeleinden natuurlijk. Wij als ingenieurs willen dat totaal mooie dingen maken. En zo gauw ik 1,3% koolstof erin heb zitten, kan ik geen mooie dingen doen maken. Dan wordt het heel lastig. Want iets wordt maar een schermwagen komen, toch? Of samen naar de buiken. Het is harder, daar komen we op. We komen erop. Hey, nog even in herinnering roepen, dit was dat periodiek systeem. Dat is de rangschikking van alle elementen, dus van alle atomen. En dit trappetje wat hier liep, was het onderscheid tussen metaal en metalen. Alle wat daar is metaal. En ijzer staat hier. En je weet nog, dit is de kleinste en dat werd steeds groter. Dat betekent dat ijzer zit ongeveer hier. En koolstof zit daar. Dus koolstof is veel kleiner dan ijzer. Ja, dat is lekker. En dit plaatje heb ik geleend van straks als we het over roestvrije staal gaan hebben. Want daar zit dan naast ijzer en koolstof ook wat dingen als mangaan en nikkel en chroom en molybdeen en dergelijke in. Die zijn allemaal een beetje even groot en die passen dus makkelijker in dat rooster. Want het is helemaal even groot. Nu gaan we kijken van hoe past nou dat ijzer of dat koolstofatoom tussen die dingen in. Ik heb als... Om te komen tot een koolstofatoom, dan had ik een zwart bolletje. Ik heb de firma Vinco daarvoor ingehuurd. Dat is een dropje. Hij is normaal gewoon iets groter. Maar waar moet ik nou dit koolstofatoompje kwijt? Hier in deze ding. Nou, dat is makkelijk natuurlijk, want dit is het alfa. Kijk maar wel, het kubisch ruimte gecentreerd. Pas er makkelijk in. Helaas. Want in werkelijkheid zit hier niet ruimte, maar... Het volgende middenatoom. En terwijl je dus eigenlijk meer ruimte denkt te hebben tussen de atomen,
Want hier, dit gat, opgevuld door de volgende, heb je dus eigenlijk helemaal geen plek voor een atoom. Misschien af en toe is een heel klein beetje dat hij er tussendoor gefrommeld kan worden, maar in deze samenhang van atomen, dit rooster, kan je eigenlijk geen vrije koolstof kwijt. Koolstof past er gewoon niet zo goed tussen. Maar in deze, waarvan je denkt van nou, dat wordt helemaal niks, dan is het borstel vol met atomen gebouwd. Op één potje was het dingetje. Ik heb hier een gaatje zitten, want in het midden van de kubus is leeg. Wauw. Oké. Zie je? Kastje in. De Hans Klok benadering. Maar zie je dat je met de partenderbal en een dropje, om je hoop duidelijk te maken, dat er, ja, terwijl je denkt dat er geen ruimte in zit, hier toch wel meer ruimte dat zit is. Dat zit bij die echt niet. Nee. Dat komt dus omdat je wel denkt een hoop ruimte te hebben, maar zo gauw je ruimte hebt, zit er weer een volgende atoom in. Maar het zit toch tussen die buitenste balletjes zit nog ruimte, waar het stokje niet zit. Dus dat nee, wat je daar hebt. Schijnruimte. Want hier denk je van ik heb ruimte, maar er zit ook één. Nee, dat zijn die zijballen. Ja, deze niet. Ja, en die zou dus in principe, dit zou hier wel inpassen. Ja. Maar ik moet een iets groter zwart bolletje vinden. Sorry? Hij moet iets groter zijn eigenlijk. Want het gaf het verschil aan tussen de... Hij moet eigenlijk voor deze verhouding een pingpongbal hebben eigenlijk. Ja. Dus ja, ik zoek nog naar een. Ik heb een zwart bolletje gevonden, maar iets te klein. Van een pingpong mag vastmaken. Ja, ja. Dat is voor de volgende jaar misschien niet. Dan kunnen we ook. Dat wordt jouw huiswerk volgende week. Ja, pint een zwart balletje. Een zwart balletje. Wat zeg je? Zwart balletje. Nee. Zwart balletje. Nou, dat moet ik nog een keertje doen. Maar het ging even om dat je in beeld krijgt over van. Ik ga dus koolstof toevoegen. Ik ga koolstof toevoegen aan ijzeratomen. En we hebben het gehad over hoe die atomen elkaar nou vasthouden. En terwijl ik denk dat er ruimte in is, zit er geen ruimte tussen. Dus onthoud nou dat je in alfa-ijzer, het ferritische ijzer, eigenlijk geen vrij koolstof tegenkomt. Er zit dus wel op een gegeven ogenblik koolstof in, maar dus niet als vrij koolstof. Dan moet je een andere manier vinden om het erin te proppen. Ga ik je uitleggen zo. Ja? Ziet iedereen een bord op? Ja, ik wel. Dit is het plaatje wat ik net vertel, hè? Dus, daar denk je ruimte te hebben, maar zit er eigenlijk niets in. En terwijl ik hier geen ruimte heb, zit daar iets meer ruimte. Dus er kan amper één atoomtje per duizend in zitten, terwijl je hier tot wel 80 kan komen. Een sommetje. Tegen mijn gewoonte in, ik neem het meestal niet op, maar vooruit, deze hebben we dan toch maar even. Een plaatje uit de Bijbel van de materiaalkunde, Budinski. Ik heb een les gegeven een jaar. Nou, dat is echt een ontzettend goed boek, maar dat is eigenlijk te goed. Dat is gewoon lastig. Het is absoluut lastig om daar een les te geven uit de leer. Het nieuwe boek nog goed. Dat heb ik gehoord. Dat heb ik gehoord. Ja, dat is eigenlijk moeten zeggen. Ik moet nog eens kopen. Een plaatje getekend. Een makkelijke 5,5. Van ijzeratomen. En we hebben eerder een keertje een plaatje laten zien van hoe de ijzer hoe de metaalatomen elkaar vasthinden met de metaalbinding. Toen zei ik van nee, dat klopt eigenlijk niet, ik mis hier nog een atoompje. Maar hier is wel keurig een kubus getekend met een centraal atoom in het midden. Vraag 1. Kubus getekend. Wat voor kristalrooster is die? Centraal gecentreerd. Dat centraal gecentreerd is. Het is een goede poging. Kubus gecentreerd. Kubus gecentreerd. Nee, we zullen ook niet. Moet ik even een vijfde? Het is kubisch ruimtelijk gecentreerd. Het is of vlak of ruimtelijk gecentreerd. En het vlak gecentreerde is de vlakjes. Dat is de gamma. En het kubisch ruimtelijk gecentreerde is het ding in het midden. Ja, te onthouden. Dus inderdaad, dat is goed. KRG, heb je of het ferritisch rooster. Wat klopt er in deze tekening? Ja. En toe maar. Dus dit was maar zo heel opzijdig, hè? Want die atomen die hier getekend staan, de ijzeratomen, zie je de kleine atomen zoals die van koolstof, staan getekend precies tussen die beide ijzeratomen in. En dus mijn kleine dropje past toevallig wel hier tussen. Hier weer niet, maar hier is de tandenstoker wat losgeraakt. En die zou er wel tussen passen. Maar het is nog een iets groter bolletje, hij past dus in principe gewoon niet tussen.
wat dus fout getekend is, wat niet, niet juist is. De aantal. Is dat er om te beginnen geen 4 ijzeratomen, koolstofatomen op 9 ijzeratomen kunnen voorkomen? Dat is helemaal waanzin. En als ze al voorkomen, zitten ze zeker niet tussen beide atomen in. En is dat in de Bijbel een modelkunde, hè? Iedereen begint te buigen als je het over moet inskeren. Daar staat dit in. Dat weet ik niet. En dat is ook een van de dingen die ik je graag bij wil brengen. Van, denk nou goed na. Je krijgt in de toekomst wel heel veel dingen te onderzoeken. En dan ga je op zoek in de literatuur. En dan denk je, oh, mooi allemaal. Maar blijf alsjeblieft je eigen verstand gebruiken. Nog erger komt het tot de uiting in het vak dat je volgend jaar van mij krijgt. Van duurzaamheid. Er wordt zoveel onzin geroepen over duurzaamheid. Dat wil je niet weten. En het gaat blij dat je eigen mening kan vormen. Op grond van kennis en feiten en dingen te kunnen berekenen. Dat wil ik dat je dat kan. Maar dat kan niet nog aan. Moet je altijd het vakje even halen, want anders zie ik je volgend jaar niet terug. Iedereen aan woord? Snap je dat het een leuk plaatje is, maar eigenlijk niet doen? Ja, het is sowieso, als het in dat plaatje staat, dan is het een beetje misleidend. Omdat je denkt van, dat kan makkelijk. Ja. Dat kan dus niet. En dan is dat toch de... Tennisballen. Tennisballen helpen dan ook. En in de pauze, we gaan even spelen. Kijk maar, speel er even mee. Zie nou hoe die dingen maar zo samen gaan. Ze vliegen maar ze maar nemen, Maas. Als je ze, nou, ze zijn nogal iel, want ik heb een type lijn erin zitten. Dus, maar het gaat mij alleen maar om dat je snapt hoe het zit. Als het helpt als je meeneemt, Dennis, we zetten dan even de linies, dat is klaar. Maar als je het op de taal maar goed doet, ja, dat is het belangrijkste. Hé, we hadden gezien dat de temperatuur bepalend is voor de faseovergangen in zuiver ijzer. Ja? En nu blijkt dat niet alleen de temperatuur bepalend is, maar ook het gehalte koolstof. Hier zie je een plaatje waar links de temperatuur uitstaat in graden Celsius. En op de x-as, de horizontale as, het percentage koolstof dat erin geplot zit. Vergeet even wat er staat. Kijk even naar 0% koolstof. Dat is zoveel als zuiver ijzer. Hier. Dan herken je bij 900 graden, of 910, zit een wisseling, dat is precies dit punt hier, hier begint hij over te gaan. En bij 1400 graden gaat hij ook over naar delta-ijzer. En boven de 1539 is het vloeistof. Kijk, en dit hele kleine stukje, alleen hier komt delta-ijzer voor. Ah, als hij meer dan 0,7. En dus dacht ik van nou, dat kan toch niet. Tegen elkaar, een beetje ervaren benaderen. Dus we kijken alleen maar naar de gamma en de alfa. Maar als ik dus hier naar beneden zak, vloeistof, want die L betekent vloeistof. Dit is allemaal vloeistof. Hier wordt die vast, maar is het eerst delta-ijzer. En dat hier dit kleine vlakje tegen delta-ijzer. Want zo gauw dus iets meer dan 0,202. Dan begint hij al vloeistof en delta te worden en hier begint hij al delta en gamma te worden. Dus dat zit allemaal al hier meteen aan het overgaan. Dit is een gebied waar alleen maar als het niet zit, waar de gamma-ijzer zit. En hier gaat hij over bij zuiver ijzer naar alfa-ijzer. Maar je ziet, zo gauw je hier boven het 0,02 uitkomt, heb ik al geen zuiver alfa meer. Dan heb ik hier al je alfa met gamma-ijzer en hieronder alfa met Fe3C, wat is dat dan nu voor iets? Voetbalbloed. En ijzer met koolstof, maar je moet er 3 uit staan. 3 koolstof. Even kijken wat ik er allemaal in heb staan hoor. Ik ga zo meteen uitgebreid in ook op dit verhaal. Eerst even, hoe lees je nou dat gekke diagram? Wat heet het ijzer-koolstofdiagram? En al vaker gezegd. Je moet als technisch-wijskundige kunnen praten met de mensen die het echt weten. Ja, en je moet net doen of je genoeg weet. Dat proberen we van elkaar te kijken. En een kreet als het ijzer-koolstofdiagram, als je dan van die grote schot op ogen gaat krijgen, dan denkt de specialist van boe, deze meneer kan het niet. En ik probeer je net zoveel bij te brengen, dat je zegt, oh, ijzer-koolstofdiagram. Dat je niet precies weet hoe het werkt en dergelijke, maakt jezelf uit, maar je moet niet gaan schrikken. En je moet ook even naar kunnen kijken wat het nou precies is.
En dat betekent dat hierboven staat de L en de L staat voor liquid, voor vloeistof. En dus als ik bij 0 graden ben en boven de 1590 ben ik vloeistof. Maar als ik dus op 2 graden, 2% zit, dan ben ik al bij 1450 graden vloeibaar. En zit ik op 4,3% koolstof, dan ben ik al op 1180 of zo, 1175 graden vloeibaar. Dat is gewoon goed voor 180 graden. Maar dan kan je dus eigenlijk al niks meer doen. Nou, jongens zegt van, bij dit materiaal kan je niks meer doen. Niet zoveel. Waarom niet? Boven de 1,3%. Het nadeel is, er zit een heel koolstof in. Ja. Dat betekent dat de toepassing heel anders is dan normaal gesproken staal. Maar wat is het grote voordeel van staal? Hij is er met heel veel koolstof erin. Ongeveer rond dit punt. Het is gewoon vloeibaar. Ja. Maar geen energie natuurlijk. En wat kan je met vloeibaar ijzer goed doen? Vormen. Gieten. Ja, in principe. Dan komt er weer gieten. Ja. Giet ijzer of giet staal. Daar zit dus heel veel koolstof in. Ja. Maar daar zit ook zoveel koolstof in. Ja, dat snel. Dat het hartstikke bros is. Ja. Heb je wel eens een gietijzeren pan in je handen gehad? Laat het vallen. Dat ding is loodzwaar te beginnen. Heel erg zwaar. En als je hem laat vallen, dan breekt hij heel snel en is het oppervlak heel korrelig. Ja, bros. Ja, het is bros. Het is hartstikke bros. En dan komt er zo ontzettend veel koolstof in zit, dat die arme ijzeratomen in elkaar niet vinden. Is dat ook goedkoper, koolstof? Goedkoper? Ja, als je euro's bedoel je? Goedkoper dan ijzer, kilo, kool. Hangt er vanaf hoe je te weten precies hoe de prijzen. Ja, ja. Nou, want dan zou je ook kunnen zeggen. We komen uitgebreid op gietijzer terug ook hoor. Okay. Want ik pak even een paar dingen beter, alles is eigenlijk steeds weer terug te voeren op dat stomme diagram hier. Dus daar pak ik even bij. Ja. Onder de 77 graden heb ik alleen maar alfa en FSD en C3 gezegd. Even kijken, dit de kras, verschillende structuren, niet de temperatuur, maar ook koolstof. En we zullen straks zien dat in roestvrij staal, als daar nikkel in zit, en de meeste soorten zit gewoon nikkel, dan heb je austenitisch roestvrij staal. Dan heb je dus deze vorm van het elkaar vasthouden. En dan zit af en toe dus een keertje een, in plaats van een ijzeratoom, een nikkel, of een molybdeen, of een chroom. Maar dat is dan roestvrij staal. Dat koolstofstaal is alleen maar ijzer, waar koolstof tussen zit. En veel koolstof, oké, maar koolstof en ijzer is koolstofstaal. Nog steeds in beeld? Iedere lijn in het diagram geeft een overgang aan. Als ik vraag van staal van met 2 graden 2% koolstof erin, wordt van 600 graden wordt afgekoeld, beschrijf welke fase het doormaakt, dan wordt het hier vanaf vloeibaar hier begint het vast te worden. Dit is namelijk gamma-ijzer plus liquid. Stel je voor een spaatje rood met een blokje ijzer in. Dat is vloeistof even vast naast elkaar. Zo moet je het zien. Terwijl als je verder gaat koelen, zo moet ik kijken, hier zo'n beetje, en ik ben bij orde grootte 1180, dan is al het L op en dan ben ik alles vloeistof, alles vast. Dan zit ik in wat we gamma plus die rare F3C noemen. Ga ik verder afkoelen, dan gaat hij hier, niet bij 900 graden dat we geleerd hadden, maar vanwege het koolstof, gaat hij dan pas bij 727 graden over van deze naar die. Want niet alleen de temperatuur bepaalt hoe de ijzeratomen elkaar vasthouden, maar ook koolstof en niet. Best wel. Nou, oké, maar de basis is dus vast vloeibaar en dan in vast is een ontstelling of ja. Meer staat niet. Nee, precies. Ja. Het blijft vast, allebei de keren is het hartstikke hard. Maar en de ene is leven dan de ander. Als die atoomstructuur verandert, ja, dan zou je dus eigenlijk kunnen zeggen dat het niet goed aan elkaar vastzit, omdat het niet past. Maar valt er mee hoor. Ja, maar omdat die dropjes die passen nergens tussen, dus dan. Ja, je zou zeggen dat het minder. Dat het, het hangt van de afkoeling af, toch? Hoe snel je afkoelt iets. Ja, bij de plaats gewoon van de koolstof. Ja, dat past er niet tussen, dat hebben we net gezien. Maar over hoe koolstof in dat staal zit, daar kom ik nog op. Okay.
En ook waardoor het dan sterker is. Okay. Nou, is het wel zo dat koolstof pas wordt toegepast of samengevoegd met staal als het in de gamma-fase zit? Dat dan pas samengevoegd. Ja. Ik hoop nou toe te komen vandaag dat we te praten over hoe maak je nou staal. Ik heb een kort filmpje van 1 minuut of 7 over staal maken. En dat heb ik beschreven in dat goede boek. En daar moet je maar kijken. En uiteindelijk komt er uit een hoogoven waar je staal uit in maakt. Een mengsel van ijzer met wel 6% koolstof. Maar 4, 5, 6. Ja, maar dat wordt weggehaald door middel van zuurstof. Juist, ja. En zo daar wordt het van gemaakt. En het is niet dat je dus, ik heb staal en dan ga ik korreltjes koolstof aan toevoegen. Dat gaat niet lukken. Dan zou ik piketten leeggooien in een staalhoogoven. Ja, maar dat hoort niet. Dat ga ik uitleggen. En je begint dus met iets wat heel veel koolstof bevat en dan ga je daarna de koolstof tegen uit verder weghalen. En zo bepaal je het koolstofgehalte van koolstof. Ja, maar dat begrijp ik zoals Joris dat ook bedoelt, volgens mij, is zodra we weer teruggaan naar alfa, dus waarin het afkoelt en gewoon weer staal wordt, waar bevindt de koolstof zich dan? Want dan is er geen plaats meer. Hele goede vraag. Ik kan het nog uitleggen. Deze F13C. Is dat niet gewoon koolstof? Nee. F13C is een dat is wel een molecuul, want dat zijn 3 atomen ijzer en 1 koolstof die elkaar wel aardig vinden. Dus dat is ook een strikvraag in een tentamen van praat je in koolstofstaal over atomen, moleculen of over atomen en moleculen? Zo ja, en verklaar je antwoord. Nou, het atomen en moleculen. Altijd wordt een molecuul bestaat uit atomen. Dat is altijd waar natuurlijk. Maar er zit wel tegen. De ijzervorm hier, in deze, is F13C. Wat is F13C? Dat pak ik dan meteen even beet. Dat is zumentiet. Er komen wat tieten langs. Sorry, het spijt me, maar het is niet anders. Zumentiet. Ja, het is heel bijzonder. Het is en een combinatie van ijzer en koolstof wordt ijzercarbide genoemd. En de eigenschap van dit goedje is het is ontzettend hard. Ontzettend bros. Je kan er ontzettend weinig aan doen. Maar, wat gebeurt er nou als ik een stiftcoating doe en ik heb ijzer, een blok ijzer, en ik heb alfa ijzer en ik ga even terug naar mijn is het hier zo'n beetje. En die eerste paar koolstofatomen kan ik nog kwijt. Gaat het ook nog in? Goed zo. Ja, je bent een nood. En zo gauw ik dus meer koolstof wil toevoegen, dan past dat er niet meer tussen. En dan kom ik dus volgens dit schema in het gebied waar staat alfa plus cementiet. Hoe zit dat cementiet nou in dat ijzer? Als dunne laagjes. Die ijzer, dat koolstof, bindt zich aan het ijzer, dat wordt cementiet, in hartstikke hard, en vindt elkaar, en gaat een laagje van 1, 2 atomen dik, moleculen dik, gaat dat zich verspreiden door dat staal. En doordat het hartstikke hard, hartstikke stijf, hartstikke los is, maar mooi verdeeld zit, wordt het als geheel sterker. Dat is wat we eruit hebben. Wacht even hoor, dus C is een molecuul, een cementiet, en dan wordt atomen ijzer aan het blokken. Dit is een molecuul. En het bestaat uit 1 koolstofatoom en 3 ijzeratomen. Terwijl hier het allemaal metaalbindingen zijn en dus geen moleculen zijn. Maar cementiet zelf is een binding en die zit verspreid tussen het metaal in. Dus ik heb een heleboel van dit soort atomen naast elkaar. En op een gegeven moment kom ik een laagje tegen van dat cementiet, dat hele harde spul. Oké, dus het is een combinatie. Dus je hebt gewoon ijs en dat zit er dan nog naast.